Hoi mensen, welkom terug bij een nieuwe video op Banyotown. Dit keer weer een Vraagje Vrijdag op de vrijdag. Ik zit hier naast Isabelle. En natuurlijk naast Bardo, die hoef ik niet voor te stellen, die kennen jullie allemaal wel. En dit keer gaan we jullie vragen behandelen. Bardo, heb jij wat vragen? Ja, ik heb heel veel vragen weer. We zitten hier nog altijd op de Dam bij het Vredemonument. Lekker te chillen van het mooie weer. Handig om te vermelden altijd. Zonnig. En de eerste vraag is, ben je wel eens, oh die hebben we al gehad, een vriendin of 100.000 euro? Een vriend of 100.000 euro? 100.000 euro. En als het nou fucking Channing Tatum is ofzo? Ja, maar die heb ik laatst afgewezen, dus... Oké, en jij? Ja, weet je, het is ook een vriend, hè? Dus het is niet de liefde van je leven. En daarnaast 100.000 euro, daar kan je ongeveer aardig vaak mee naar de hoeren, dus... Ja, daar kan je wel aardig Dan Bazillion, ken je die gast? Dan Bazillion. Ken je die gast? Nee. Dat is zo'n fucking rijke poker dude die dus zeg maar op Instagram al van die foto's zet met naakte vrouwen en dat hij gewoon op een boot zit met fucking veel geld. Ik weet niet of Vince het even in de montage een paar foto's van zijn Instagram kan pakken en die even erin kan zetten. Misschien wel leuk. Dan Bazillion. What the fuck? What the fuck, Yuri? What the fuck? Wat ik trouwens erbij moet zeggen is ook 100.000 euro, als je dat doorrekent, gedeeld door 50, dan is dat 2.000. En 2.000, als je dat gedeeld door 365 dagen doet, dan kom je uit op ongeveer 5 of 6 jaar non-stop elke dag een andere chick neuken. Dat is zeker waar. Dus wat moet je dan kiezen? Of één keer een vriendje hebben die je gaat irriteren of vriendinnetje, of even 5, 6 jaar op rij elke avond een andere vrouw. Ik weet wel wat het wordt. Precies, dat wordt heel vaak naar het ziekenhuis voor herpers. Is Bardo een mens? Is Bardo een mens? Ik denk dat Bardo niet echt een mens is. Ik denk dat je het een mens kan noemen. Hij valt buiten de proportie van een mens. Bardo is een mens, sterker nog, het is een heel aardig mens. Dus. Hebben we het over dezelfde Bardo? Die ene met dat blonde haar en die heel dun is en zo. Wat een geflikvlooi. Wauw man, je wordt je gewoon versierd in de Vraagje Vrijdag. Dat is toch mooi? Nou, ik weet wat ik hierna ga doen nu. Ja, bereid je mondje maar vol. Vol. Schappen. Volgende. Ooit een permanent geweest? Nee, hoe moet ik dat doen? Dat heb ik uitzoeken. Wat was de vraag? Of je ooit een permanent geweest? Permanent? Nee, dus, want ik weet niet eens wat het is. Dus. Nou, hij heeft bijgezet, zo niet zeker doen. Dus we moeten zeker naar permanent. Je moet zeker permanent doen. Over een uurtje gaan we daar naartoe. Of gaan we het doen? Ik weet niet wat de fuck het is. We gaan het zeker doen, niet zo over een uurtje, maar niet naar permanent. Je hoort het. Oké, volgende. Wat vind je van unicorns? Rainbow shit. Ze zijn overrated, je hoort er te veel van. Zo. Nu krijg je al die haat weer op je nek hoor. Be brave, mensen haten me al dus. Oh. Wat vind jij ervan? Ik vind ze cool, ik vind ze fucking dope. Weet je wat het is? Sinds ik weet dat regenbogen ontstaan door Nyan Cats. Je vindt ze fucking dope. Ja, daarom vind ik ze dood. En dat je ze meer ziet als je fucking dood bent. Ja, ga verder. Nee, maar kijk, het is ook zo, als je weet dat een Nyan Cat een regenboog maakt, dan is de regenboog ook 10 keer cooler. True that. Ik bedoel, als je nagaat zo'n Nyan Cat door de lucht die een regenboog... Dat is cool! Maar volgens mij ging het over unicorns en niet over regenboog. Ja, ik snap niet helemaal de vergelijking, nee, maar niet. Ik dacht dat het over regenbogen ging en ik zit... Ja, laat maar. Unicorns zijn saai. Sinds Harry Potter zijn ze saai geworden. True, want nu heb je gewoon van die zwarte paarden met vleugels. Wat zou je doen als Miley Cyrus vroeg of je met haar wrecking ball wil rijden? Haar wrecking ball heeft zijn eigen wrecking ball? Nee, of je met haar wrecking ball wil rijden. Waarom niet? Ja, zou jij doen, Isa? Miley Cyrus lijkt me wel een leuk persoon om mee te feesten. Dus... Is dat je woman crush? Nee, ze heeft niet genoeg. Ja, ze is te dun. Zou je met haar VJ spelen? Sorry, Miley. Balen. Oké, we hebben nog tijd voor één vraag. Ja, de volgende dan. Denk je dat de Dutch YouTube Gathering nummer 10 leuker wordt dan de vorige? Isa, kom jij? Ik kom zeker naar de YouTube. Dan is het niet leuker dan... Een grapje. Nee, ik denk het wel. Ik denk dat het fucking weer twee keer groot wordt hopelijk. Ik denk het eigenlijk niet. En dat is heel stom en is ook heel hard. Maar dat is met name omdat heel veel YouTubers er niet meer heen gaan. Ik bedoel, er komt een eigen gamingbeurs. Alleen Milan gaat er niet heen, toch? Ja, maar ik weet ook, er is een Gameforce-beurs waar iedereen heen gaat. Ik weet van heel veel vloggers gaan er niet meer naartoe. En ik weet ook heel veel YouTube-netwerken, dat is gewoon de AIDS van de community. Al die netwerken gaan hun eigen evenementje beginnen.
Dus ja, en Banjo Town, of ja, Banjo Town zit wel bij een netwerk. Maar begint ook zijn eigen evenement. Ja, wij moeten gewoon de Banjo Party. Dan mag iedereen naar binnen en dan neemt iedereen de Banjo mee en dan gaan we keihard Banjo spelen. Ja, klinkt helemaal mooi toch? Ja, terwijl die man hier achter ons even een foto maakt van zichzelf met de dam. Lekker, ja, toeristjes. Wij zitten hier ook echt nu bij als kooiers op zijn vakantiefoto. Hè. Dat is echt lullig. Oh, hier, naast ons komt er ook nog eentje. Jongens, we worden aangevallen door toeristen. Ja, wij worden nu echt... Mijn god. Dit wordt dus echt een gevalletje dat die mensen thuis terug gaan kijken naar hun foto's en denken, ja, hoe de fuck waren die mensen? Wat deden ze daar nou? En dat zijn wij dus. Duidelijk. Nou jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je een leuke video? Laat dan een duimpje achter, omhoog natuurlijk. En vergeet niet te abonneren op Banjo Town. Check vooral Isa haar kanaal, dat is... Isabelle001. Dat hoor je. En dan zien we jullie volgende keer opnieuw vrijdag met een nieuwe Vrijdag. Later. Banjo!